Light to G, man. Wat Mr. Rainbow wat te dala. Vitos was nog nooit weg, man. Kom ons. Mr. Rainbow wat te dala. Ik zit roelaan op die pala. Hala, ito po sa naam. Ika ita anika. Yo, anika. Master Suspect. Master Suspect hier, man. Noem saliveki, jij kan zij wel liveki. Zij gaat toe kan niet keki. Zij vraagt mij wat ze dan. Master Suspect ze aye kwam. Sa aye kwam. Master tanga, hij trekt het banana. Hij kan 6 man gaspannen. Toen was hij jong, was zelf nou vangen. Yo, zeg nou vangen. Yo, die fighter is vreeg. Wat jou kan zien, zij is bij die best. Om te wachten, zij loopt aan nou Chris. Yo, Dan nog Chris. yo, is Master Lucky hier, man. Yo, dat was nog nooit weg. Dat is Master Lucky uit de one. Hij vat hij kan, zij wordt nou bang en zij wit. Vangers, vang. Vangers, vang. Ons allemaal aan met Dixie. Ons zit dan bij Vaketski. Hij kan zijn asaan en Pika die zijn asaan en Catfish. Yo, zij zijn catfish. Yo, zij zijn catfish. Zo bang, zo sanko. Achterna de was het op.